Hallo. Welkom terug of welkom bij De podcast. die geen podcast is. Oftewel, Dit is geen podcast. ik ben Ozaya Ik ben Joël. en welkom terug bij seizoen 2. Dit is aflevering 2. Maar, even voor jullie duidelijkheid, deze is opgenomen voor aflevering 1. Omdat Dus een beetje, het sneeuwde. Dus Joël en ik hadden zoiets van, weet je wat wij doen? wij gaan gewoon een podcast opnemen. Ozaya die belde mij vanmiddag op ergens. Joël, kijk naar buiten. Het sneeuwt! Kom, we gaan nu een podcast Ongekend. Wow. Dat dus. Het is wel frisjes. Ja, we doen ook gewoon maar het sneeuwt ook echt normaal. Het sneeuwt echt hard. Oh, het begint naar binnen te... De sneeuw is aan het draaien. Het begint naar binnen te sneeuwen. Ik vind het wel een vibe. Maar goed. Ja. Welkom terug of welkom bij Dit is geen podcast. We hebben inderdaad de vorige aflevering veel besproken. Ja, echt goede dingen besproken. Dat was echt een goede aflevering. Dat kunnen we wel zeggen Over inderdaad. hobby's en dat soort dingen. Ja, sinds kort bereiden we ons... Wij bereiden ons nu beter voor. New year, new me, baby. We zijn professioneler. Fuck mensen die dat zeggen. Fuck mensen die zeggen zo... New year, new me. New year, new me. Nee jongens, wij zijn ook gewoon hetzelfde gebleven. Wij zijn ook gewoon... Ik heb alle 10 mijn vingers nog. Ja. Hebben we het daar de eerste podcast over vuurwerk en ons oudjaar? En misschien niet. Daarom hebben we het er nu over. Hoe Oké. was jouw kerst? Want mijn kerst was wel gezellig eigenlijk. Mijn kerst was ook gezellig. Ja, eigenlijk Ik gewoon heb net één als dag- elk jaar Ik heb eigenlijk. 1 dag gewerkt. Oké, met kerst. Met kerst. Zesde kerstdag of zo. Tweede kerst. Oké. Eerste kerstavond, gewoon kerstavond, was ik bij mijn vader en een beetje... Oh shit, dit is echt een fucking banger. Welcome To your life. Well, There's no turning. copyright. Shit, maar oké, je hebt dus lekker gewerkt. Ja, en de eerste kerst heb ik bij mijn moeder. Ja, zoals elk jaar. Of ja, dat heb ik een beetje het idee dat bij ik iedereen zat er kerst wel op. elk jaar hetzelfde is. Eerste kerstdag Ja. bij die familie, tweede Oh ja, kerstdag bij absoluut. die familie. Kerst is meestal gewoon hetzelfde. Ja. Wij hadden dan eerste kerstdag bij de fam bij ons thuis. En dat was zo. Nou, het was ergens in oktober. Volgens mij bij de verjaardag van mijn vader. En toen zaten we zo, hey, we moeten nog iets met kerst gaan doen. Wat gaan we doen? En volgens mij zei ik gewoon, we gaan het gewoon bij ons doen. En dat is toen ook gebeurd. Dus we hebben bij ons met de Hollander fam. World, the world. Dit is een versie van George Gad, de stem van Olaf. Ik ben een heel verhaal aan het vertellen over Sorry. mijn kerst. Ja, sorry. Ik was even Nou, afgeleid. door eerste deze kerstdag bij ons bij de fam. Tweede kerstdag was bij het broertje van mijn zusje, van mijn moeder. Het broertje van mijn banger. zusje. Broertje van mijn zusje. Het broertje van mijn moeder. Helemaal in Weert. En Weert. Weert. Helemaal in Weert. Alsof dat echt jaren werd. Nee, het valt wel mee. Weert is precies... Maar dat was wel 30 leuk minuten inderdaad. of zo. Dus, en dan heb je even die periode van rust, hè? En dan heb je nieuwjaar. Dan nieuwjaar. Waar heb je nieuwjaar gevierd? Ik heb nieuwjaar in Heidhuis gevierd, maar dat is ook wel echt een verhaal hoor. In Heidhuizen? Nee, in... ja, volgens mij... Nee, Nederweert. Wanneer dat weer? Nederweert, dus ook weer een stukje ver. Want Dus dat is langs Weert. daar wonen vrienden van mijn ouders. En daar doen we ook elk jaar hetzelfde ritueeltje. Mijn vader bakt elk jaar olieballen. Oh ja. Ook al jaren. Oilballs. Olieballs. Oilballs. Een soort donut. Hè? Het komt af van de donut blijkbaar. Schijnbaar. Schijnbaar. Ik weet het niet. Maar ze zijn echt heerlijk. Ik heb gewoon nieuwjaar thuis gevierd. Geen gekke dingen? Nee. Oh. Nee, gewoon geluisterd naar het vuurwerk. De vriend van... De Zelf wat afgestoken nog? Nee, de beste vriend van papa was er uit Spanje. Ja. Dus dat is altijd wel lachen. Oké. That's good fun. Maar ik heb toch een verhaal over mijn oud en nieuw. Want we waren niet als enigste daar. Er was nog een andere vrienden uit Zuid-Afrika. Oh, dat is niet om de deur. Nee, Om de hoek. nee die komen oorspronkelijk uit Amerika. Oké. Maar die wonen in Zuid-Afrika. Oké. En die waren dus, weet je wat, we gaan even naar Nederland. Gewoon even naar die vrienden opzoeken. Sure. Dat Leuk. is een driehoek. Ja, ja. En dat was dus volgens mij een gezin van 5, maar ze waren met z'n 4. Nee, het is een gezin van 6 en ze waren met z'n 5 daar. Want, Oké, want eentje gezellig. studeerde in Canada. Oké. Dus alles ligt echt uit elkaar. Alles ligt echt zo. Ja. Hebben we, nou, lekker gegeten. En het was zo, ja, hoe laat zal het zijn? Ik denk een uur of 11. Ja. Of misschien wel vroeger. En toen roept die vader van het gezin, hey, kan mijn gezin even komen? Even apart, gaan we even op de hal staan. Ik moet even wat tegen jullie zeggen. Die waren best wel een poosje weg.
best wel, ik denk echt een half uurtje of zo. Nou, die kwamen weer terug naar het huis. En ja, ik heb net het belletje gehad dat mijn vader op sterven ligt. Oh shit. Gewoon nu. En dat hij gewoon waarschijnlijk vanavond nog overlijdt. En die vader woont in Amerika. En wij zaten daar met de champagne en de oliebollen. Oh nee. Ja, en dat is dan, ja, zo kan je niet reageren als je dat hoort. Dan denk je van, oh. Oh nee. Toch? Happy New Year. En dan, oh. Heftig, Ik man. weet niet. Ik heb altijd mensen die zeg maar jarig zijn op nieuwjaar. Dan heb ik altijd zoiets van, zouden die als kind ook gedacht hebben dat dat voor hun was? Ja, toch? Zo van, alles Dat voor is zo mij. van, oh, ik ben jarig Alles vandaag. voor mij. Oké, maar toen gingen ze dus afscheid nemen van hun vader. Via de telefoon? Ja, via de wifi. Dus gewoon via videobellen. Doei papa. Dat was letterlijk, en ook voor die kinderen. En dat Holy was zo shit. mooi, want weet je hoe ze afscheid namen? Ze waren gewoon allemaal liedjes aan het zingen. Ja, maar die kwamen uit Amerika of Afrika? Uit Amerika oorspronkelijk. Oké, ja, want in Afrika is het heel normaal. In Afrika is de dood een feest. Wow. Maar die stonden gewoon in het halletje gewoon liedjes voor die vader en voor die opa te Dat is wel zingen. heel mooi. Ja, en ondertussen 3, 2, 1, Happy New Year en vuurwerk. En die vader Dus- lag daar. Nou, Ja, daar ja. was het nog geen nieuwjaar. Maar Nee, dat liep achter inderdaad. Maar ja, dat was dus wel een beetje zielig. dat Maar snap ik. hele lieve mensen trouwens. Fijn. Die zijn ook Fijn. volgens mij eerder weggegaan. Snap ik. Ja, maar dat is wel raar, man. Want Gewoon je hele... stel Gewoon, je- en het kwam ook gewoon uit de niets uit de lucht stel vallen. je hele gezin is in Nederland en je vader is nog in Amerika en dan gaat je vader dood. Ja, je bent ook niet zo 1, 2, 3 in Amerika. En die is toen volgens mij ook toen overleden. Wauw. Die 1 januari toen volgens mij. Wauw. Ja. Zijn die naar Amerika gegaan of weet je niet? Die gingen sowieso alweer terug, want die waren echt heel eventjes hier. Dus, nee, of die gingen weer terug naar Zuid-Afrika eerst. Ik weet het niet. Maar waarom besloten die naar Nederland te komen? Ja, weet ik niet. Met de feestdagen volgens mij. Gewoon op Maar die vakantie. kenden Nederlanders. Die kenden Ja, want die kenden hun. Die daar in Nederweert Ja. woonden. Ja. Weird. Funny, funky business. Maar dat is wel leuk, want we hebben ook dat spelletje Weerwolven gespeeld. Ja, mijn nieuwjaar was helemaal niet zo eventvol. Dus ik moest ook opeens Engels gaan praten die hele avond. Good evening, ladies and gentlemen. Ja, maar dat- Today we will be playing Maar die spreek- werewolves. Maar die spreken very American. Dus dat was wel leuk. Dus die waren echt heel... Today we'll be playing werewolves. I'll tell you the rules. It's very simple in it. Amerikaans. Maar het was meer zo, how you doing, man? How you doing? How you doing? Fucking Texas. Ik weet niet waar ze vandaan kwamen. Volgens mij uit het midden. nee, hoor. Rond Chicago volgens mij. I knew when I woke up. Welke this staat- in morning welke my staat ligt- cows were fucking murdered by a fox. Nou bro. Welke staat ligt? Illinois. Jij weet dat. Ik ken echt gewoon 2 staten. Californië, Texas en Het Ohio. is Chicago, Illinois. Je hebt New York. Dat is een staat. Nee, dat is helemaal geen staat. New Mexico ken ik ook. New Mexico, North en South Carolina, Arizona, California. California. Dan heb je Oregon. Dan Florida. ligt Gravity Falls. Florida. Texas. 250. Hawaii, Alaska. The Brooks. Nee, Queens. Nee, dat is geen staat volgens mij. Mensen gaan afhaken. The Bronx. Oh shit. Limburg. Nee. Noem alle provincies van Nederland. Nou, Limburg. Maar dat weet ik wel. Dat weet iedereen. Dat wil je het echt weten. Doe het. Limburg, Brabant, Zeeland, Zuid-Holland, Noord-Holland, Utrecht, Gelderland, Overijssel, Drenthe, Groningen. Heb ik Overijssel al gehad? Ja. Groningen, Friesland, Je mist er nog 2. Flevoland, Dat is 1. Overijssel, Drenthe. Gelderland? Gelderland, heb ik al gezegd. Limburg, Brabant, Gelderland, Overijssel, Drenthe, Groningen, Friesland, Ja. Flevoland, Utrecht, Noord-Holland, Zuid-Holland, Zeeland. En Ja, sommige mensen vinden het ook nog wel fijn als je de Waddeneilanden ook bij noemt. TV-tas. TV-tas, ja. Texel ook. Terschelling, Texel, Vlieland, Terschelling, Ameland en Schiermonnikoog. Ja, maar niemand vroeg. We hadden zo'n leuk onderwerp en gaan we Ja. opeens naar provincies. Maar jij hebt dus lekker rustig aangedaan. Ik heb lekker rustig aangedaan. Ja, dus wij zijn wel nog 31 januari zijn we nog echt op het laatste moment vuurwerk gaan halen. Want mijn broertje wou dat zo graag.
helemaal van Duitsland voor 5 dingen echt aan 80 euro verspeeld. Dat is duur hoor, Ja, vuurwerk. dat is fucking duur. En je schiet het zo de lucht in. Je schiet het letterlijk de lucht in. Dat is het hele Je schiet je probleem geld met de lucht vuurwerk. in. Je schiet letterlijk je geld de lucht in. Ja, ik snap het ook niet helemaal. Nice. Ik heb Is al die toch- periode gehad dat ik dat ook gaaf vond. Ik heb veel rotjes afgestoken vroeger. Trouwens, ik heb ook meegedaan met een reclame voor vuurwerk. Kijk uit voor vuurwerk. Ik weet niet... Ik heb hem gezien. je hebt hem gezien. Jij hebt eerder meegedaan. Ja, toen heb je toch ook meegedaan? met Nee, die daar heb ik vorige? niet meegedaan. Oh, nee, daar heb ik niet aan meegedaan. Klopt. Dus ik speel in de nieuwe versie. Ja, de VFX van deze zijn wel goed. Shout-out naar Dave. Cameraman Dave. Shout-out naar jou. En Q, sorry dat ik er doorheen hoest. En Q. Shout-out naar jou, Q. Q, dat is ook wel vervelend wat Love vandaag is gebeurd. Je weet, Q heeft Die tegels, ja. dat is niet doorgegaan. Nee. Nee. Dus die heeft iedereen afgebeld voor morgen. Want? Ik ga je nu vertellen waarom. Dus Oké. ik vanochtend, Q belt mij op. Hé, Joël, we gaan een lekker filmpje maken, wordt leuk. Nieuwe tegels zetten en zo, met allemaal quotes. Echt een heel mooi initiatief. Echt een Ja, leuk. gaaf initiatief. Hij heeft mij over verteld. Dus misschien Echt al kunnen... een hele tijd geleden. Echt, hij is al lang bezig daar. Hij is daar heel lang mee bezig geweest. Dus het idee is, depressieve mensen Kijk kijken naar de grond. De grond. En En op die stoeptegel staat positivity. positieve quotes, ja. Ja, Dus dan dat was heel gaaf. kunnen ze die quotes lezen en dan kunnen ze zoiets hebben van... Oh wauw, mijn depressie. Hij is weg. Nee, dat niet Nee, maar misschien wel een beetje positiviteit in het leven. Maar vertel, Ja. waarom is die doorgegaan? Dus nou, die mannen van de gemeente komen. Die proberen die stenen eruit te halen. Maar het was hartstikke bevroren. Oh shit. Die zijn een natuurlijk. half uur bezig geweest om 3 stenen eruit te halen. Toen hebben ze gezegd, ja sorry, dat gaan we niet doen. Sorry, we gaan er vandoor. Shit, man. Chill. Nee, ik vind het eigenlijk vind ik sneeuw echt 3 keer niks. Stop, alsjeblieft. Je hebt hem nog steeds vast Helemaal daar. niet, ik heb hem niet vast. Rechts. Nee, stop er nou. Oké. We zijn gewoon aan het werk, hè, besef. We zijn gewoon aan het werk. Oké, nou kijk. Maar het is gewoon zo vies. 1, 2 dagen vind ik het leuk, maar daarna wordt het gewoon echt gewoon goor. Weet je, dan mijn wordt het van voeten die- zijn dan wordt echt het van die koud bruine gewoon. sneeuw. Ja, daarom. Dat heb je ook op Heb die je ooit wel wegen. een schele sneeuw gegeten? Dat is met Nee. citroensmaak. Nee, dat is pis. Correct. Dus dan zie je ook waar de hondjes zijn geweest. Ja, dat... Oh. We staan voor het eerst weer in de kiosk. We hebben nog nooit in de kiosk een vid opgenomen. Nee, weet ik. Maar hier stond zeg maar, een week geleden nog een gigantische tent. Ja, hier omheen letterlijk. Ja, maar dat is wel gaaf. Maar nee. Vroeger was het leuk, want dan ging je met je vrienden een dan ging je sneeuwpop sleeën. bouwen. En sleeën is wel echt gaaf. Sleeën is echt een dikke slee. Slee, ja. Nee, dat is wel echt leuk inderdaad. En gewoon van die bergheuvel. Hebben ze bij jullie in de wijk een beetje heuvels Ja, waar je echt zeker. gewoon We af... hebben zo'n kuil die ze volgooien met water als het overstroomt. Daar ga je hard. Dat is echt uren... Dat is echt... Oh, je gaat dan ook nog een stukje omhoog weer. Ja, dat is een kuil. Hoe groot denk je ongeveer? Zo groot als het plein... Nee. Ik denk ongeveer... Ongeveer zo breed als de ingang van de kerk. En dan van daar tot die lantaarnpaal ongeveer. Netjes. En dan een klein bochtje erin tot hier ongeveer. Dat is echt een groot kuil. Nou, dat is wel nice inderdaad. Nee, maar het is gewoon... nee. Het ziet er mooi uit, dat geef ik je echt toe. Alles Het lekker is wit. Super aesthetic. Ja, maar... Binnenkort op Losbox Media, Cinematic Snow. ja, en of. Ja. Het begint nu glad te worden, dus nu begint het gevaarlijk Ja, te want dat worden. was ook inderdaad voor... Wow, Oh, daar komt de look at sneeuw. my boy! De sneeuw... Kut, ik film dit. Wat zie je? Die sneeuwplow! Oké, wacht. Nee, met je telefoon. Oh, zo. Ik dacht al... Want ik kan niet filmen. Look at my boy! Dan kunnen de mensen ook zien waarom ik aan het schreeuwen ben. Oké. Joël, schiet op, hij is wel weg. Joël, schiet op. Ik kan nu inzoomen. Ja, my boy! He is saving people and kicking ass and he's all out of ass. Ah! Look at my boy! He's snowplowing. He's making his way downtown. Walking driving fast. Faces past and I'm homebound. Dit is echt de copyright-strijk aflevering. Ja. En of... ja. Maar vorige week donderdag... Dat was heftig, maar qua gladheid. Ja,
Je bent uitgeleden, hè? Ik ben iedereen, dat is een beetje de grap. Iedereen in de Iedereen in groepsapp. onze vriendengroep is uitgeleden. Ja. Wie? Behalve Pepijn ik. was als eerste. Ja. Pepijn was als eerste. Ik was daar live bij. Hij was zo aan het fietsen en op... Dat. Want je probeert je nog een beetje te corrigeren. Ja, maar op een gegeven moment zit je in die slip. En dan zit je zo in die... En dan is het en dan, klaar. En dan ga je... Dan is het klaar. Dan is het klaar. Dus Pepijn is dood. Nee, hij leeft nog. Dat was dus heel heftig. Nou, kwam er ook zo'n vrouw naar buiten. Hé, hey, alles goed? De katboek, de stad, kijk uit. Ja, hij zei, ja jongens, helemaal goed. Prima, wij lopen dus verder naar huis. Met Max en Pep. Helemaal gezellig. Oh, vet eng, was gevallen. Nou, dus zijn we aangekomen bij de oprit van Pepijn. Valt Max uit de niets, want het was zo glad. Hij was... En dan... Nou, daar ga je. Dus ik zo, Max helemaal zo optillen, zo. Ach jongen, gaat het jong, ach kom maar. En dan ging ik ook weer. En dus Max ook weer voor de tweede keer. Dus dat was. En toen, Ik ben ook gevallen. jij bent ook gevallen. Ik ben altijd wat langer bij Nieuwe Helden, want ik ben assistentcoach, dus dat is letterlijk Stoer. mijn werk. Maar ben jij vies gevallen? Zo lelijk vies Nee, gevallen? het viel best mee, want ik had een koekje vast. Ik had een koekje gekregen, dus ik had een koekje vast. Ik was gewoon rustig mijn koekje aan het eten. Ja. Alleen ik had door dat het glad was, want ik was al zo van... Hey. En nou ja, ik kom dus bij de rotonde en iets in mij had niet zoiets van... weet je, het zou best glad kunnen zijn, want het is een rotonde. Dat is natuurlijk eigenlijk één grote bocht. Dus dat ik, die zit rotonde? gewoon, ik zit gewoon rustig met mijn koekje en ik maak die bocht. En dan is ik gewoon zo... Hey. En het ding is, ik stond op en ik checkte niet mezelf. Nee, ik checkte of mijn koekje oké was. Mijn koekje was er oké. Is er een koekje oké? Mijn koekje was gebroken. Oké, was hij maar lekker? Het was echt een heerlijk koekje. En toen kwamen Maar jongen, ik kwam op het stationsplein. Dat was gewoon de schaatsbaan. Ja? Ik kon daar gewoon stoppen en ik kon zo... Maar ik Ja. heb sowieso naar huis geschaatst die dag. Ja. Maar op zich vind ik daarna bij ons... Ik ben nog gewoon naar huis gefietst, dus ik weet niet dat ze gewoon... Ik heb vooral gelopen, maar dat komt omdat ik de route nam met de meeste heuvels. En dat is niet zo slim als de klad is. Nee, dat is inderdaad wel zo. Nee, en toen... die dag daarna was het ook wel gewoon weg. Ja. Dit is nu, je krijgt nu een goede eerste indruk van hoe lang wij een podcast opnemen. Het was net namelijk, ging die om 3:30. En nu... Waarom gaat hij eigenlijk zo... Het is 3:30. Het is 3:02. Hij is niet te accuraat. Dit klopt niet. Hè? Wat? Stop. Wat een vage kerk. Nou, dus wij kwamen thuis en je kreeg zo langzaam appjes binnen. Oh, ik ben gevallen. Oh, ik ben ook gevallen. Oh, ik ben ook... Oh, ja, maar ik ben ook gevallen. Oh, en die zijn ook gevallen. Iedereen was gevallen. Conclusie, iedereen was is gevallen. Behalve één persoon die met de auto kwam. Ja, dat is wel lucky. Maar zolang wij in Nederland leven, blijven wij in fietsland. Dus ja, Nee, dat is Friesland. nee, fietsland. Friesland. Dus wij blijven fietsen. Friesland, Bob. Ja, maar dat was wel echt Friesland, Bob. Wat vinden we van Joost Klein Friesland, voor Bob. Eurovision? Ha! Ja, Voor de wel Friesland, leuk. Bob. Ehm, Wat vinden we van Joost Klein voor Eurovision? lekker, ja, ik vind het wel eens goed. Want Ik hoopte echt dat hij het werd. Hij was zo bezig met, Joost hij voor was ook wel Eurovision. echt aan het promoten. Joost! Maar de bankzitters waren ook echt aan het promoten. Ik weet niet of je dat de door. bankzitters. Volgens mij, Je gaat toch geen stelletje YouTubers naar de Eurovision maar volgens mij gunnen die aan het einde... Oh, ik zit uit kader. Die zat bijna uit beeld. Ik gunde het eigenlijk Joost ook Ik wel gunde een het Joost beetje. wel dan. Maar ook zelfs de bankzitters gunden het hem gewoon. We worden aangekeken. Nee, niet zwaaien. Tuurlijk zwaai ik. Hij zwaait naar iedereen. Nee, maar ik denk... Wat zijn jouw verwachtingen van hem? Want normaal, we hebben een S10 ingestuurd. Vorig jaar hadden we die Dion... Die twee die niet konden zingen. Oeh. Oeh! Dat Ja. was echt... Wacht, dat fietsen man. Dat fietst iemand. Hij flikkert. Nee. Maar ik vind dat we echt wel wat hebben om gewoon helemaal overstart te gaan. Ja, maar ik vind het ook... Joost Totaal maakt zo'n anders. andere muziek. Joost Ja. is een techno-hardcore producer. Ja. Dus die is van... En we weten uit Maar hij ervaringen kan ook van goede muziek maken, want... Florida, Florida 2009. 2009. Dat is ook gewoon echt een goed nummer Daar hoor. sta je dan. Dat Van vind ik je ma. zo'n Dat is echt- goed nummer. Ja, Huilen. ja. Ja, ik weet eigenlijk niet nog... Is dat echt gebeurd? Ja, hij is echt wees. Zo. Dus ik denk wel dat dat echt... Ja, maar het is sowieso oké. ook qua nieuwe dingen. Nieuwe album van Vrouwtjes uit. Nieuwe Absolute album van Vrouwtje. Banger. Bango, ja, jij bent echt fan. Ik hou wel van Ze Vrouwtje. is wel knap, ja. Zeker.
Muziek ik heb een paar liedjes geluisterd inderdaad. En dat is gewoon dik prima. Ik vind haar teksten zijn echt gewoon goed over naar over iets over een koelkast of zo. En het past er niet. En... Nee, dat is de meterkast. Oh, dat is de meterkast. De meterkast. Nee, de meterkast. Dat past. Haar teksten zijn wel echt on top. Ja, hè? Dat vind ik Maar echt heb je daar van de echt nieuwe gewoon... album ook geluisterd of niet? Want ik vind bijvoorbeeld Drijfzand en Zonder Liedjes en Nu ik niet meer over je schrijf, die vind ik wel goed. Ik vond sowieso... ja, ik luister niet, maar ze heeft wel echt een paar goeie inderdaad. Maar volgens mij zijn dat een van de andere singles, die wat bekendere. Wel, dus... Groter dan ik, niets tussen. Ja, dansen. Ze heeft gisteren... Dansen zonder paraplu. Die. Ja, dat is ik wil dansen. Ik wil dansen. Maar ze heeft gisteren 3 gouden platen gekregen. Van Stien. Netjes. Ja, En, ik zag het, want in de groepsapp ging het ook al helemaal wild van Mila, die helemaal... Mila was daar. Ik zou er eigenlijk ook naartoe kunnen. Maar ik ben niet gegaan uiteindelijk. Ja, nee, maar inderdaad, het is... Ja, ze is goed bezig. Ja, ik vind Ook- het zeker cool. Ook gewoon uit het niets volgens mij kwam zij... Die is redelijk, ja, maar dat komt door die eerste hit, Groter dan ik. Dat was een beetje een klimaathitje. En Ja. daardoor heeft ze eigenlijk een plekje gevonden. Daar zo, ja, en ik vind dat je het best wel kan vergelijken met S10 zijn muziek Ja, een maar beetje. dat is ook de reden dat die twee zoveel samenwerken. Omdat ze echt een beetje... Die zijn ook gewoon besties. Volgens mij heeft ze dat een keer bij Lubach verteld. Vrouwtje heeft een keer van Stien een telefoon moeten lenen. Omdat hij van haar in de wc was gevallen. Ach. Nee, maar die zijn, dat past inderdaad echt wel. Als je dat trouwens... Vrouwtje naar het Songfestival. Oh ja. Maar Oh ja. ook gewoon in het Nederlands. Gewoon lekker. Want we zagen bij S10, dat ging best wel goed in het Nederlands. Nou hoor, maar ik vind dat sowieso, want er zijn heel wat landen die in hun moedertaal zingen. Ja. Måneskin had Oekraïne ook doet dat altijd. Måneskin had ook in een moedertaal. Italië zingt volgens mij altijd in het dat zeg ik, Italiaans. Måneskin. Maneskin, toch? Måneskin. Ik dacht altijd dat het Maneskin Het is was. maneschijn in het Deens. Måneskin. Maar dat vraag ik dus aan je. Jij weet dat vast wel. Maar is de winst van het Songfestival van Maneskin een beetje een doorbraak? Of waren ze daarvoor ook al een beetje? Die zijn relatief groot geworden. Die waren volgens mij al best groot in Italië. Alleen toen zijn die gewonnen van het Songfestival en toen brachten ze die cover van Begging uit. En dat was echt begging you. Ja, maar hij heeft zo'n gave, hij heeft zo'n raspy voice. Ja, lekker. Met zo'n scherp... Met zo'n scherp randje. Mogen we wat zeggen over de... Ja, Victoria is de bassiste. De bassist inderdaad. Doet ze ook goed. Doet goed. Doet goed. Die Ook kan niet echt- lelijk die trouwens. weet echt wel hoe ze die snaar moet spelen. Die weet Ja. bij mij ook altijd de juiste snaar te raken. Holy shit, er viel echt een immense hoeveelheid sneeuw van mijn hoofd af toen ik me omdraaide. Wauw. Ja, er zit ook best wel wat sneeuw op je hoofd. Maar ik begin het echt koud te krijgen. Ik heb het eigenlijk best oké. Ik vind het niet meer leuk. Maar oké, gaat Joost winnen? Ik weet En niet of Joost, Joost gaat nee, winnen. dat weet ik ook niet. Maar we weten wel dat zo'n soort muziek het altijd wel goed doet. Kijk Ja. maar vorig jaar. Tja, Met Finland inderdaad. Ik vond wel dat Finland had moeten winnen. Ja, want echt, hoe heet die vrouw, die Zweedse chick? Ik volg het helemaal niet. Maar ik vond wel dat Zweden moest winnen. Nee. Die met Euphoria, of nee, met Cha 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 Cha. Ja. Cha Cha. Nou, die Zweedse chick met Dat die is lange met nagels. Euphoria, toch? Ja, dat kon echt. Euphoria. Loopt mijn zusje daar nou? Ja, mijn zusje, dat is letterlijk mijn zusje, die loopt daar. Zo letterlijk. Ik ga haar bellen. Yo, dit is geen podcast met familielid. Ja. Vind je niet leuk? Oké, we gaan haar bellen. Oké, we gaan op de speaker. Ik weet jouw locatie. Ik ben benieuwd of ze gaat opnemen. Lijkt er niet op. Oh. Nee, alsjeblieft. Het lijkt er niet op. Romy. Romy. Goedendag. Godverdomme! Ik heb een voicemail van... Misschien via WhatsApp. Via WhatsApp niet zo met Want ze liep echt net. Ze liep ons gewoon voorbij. Wat een vervelend zusje heb jij. Grapje. Ik mag haar wel. Mag je dat wel? Oh! Nee! Nee, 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 nee. Nee. Oh. Oh, sorry. Oh. Oh, ik haat sneeuw. I hate sand. Je bent net als Anakin Skywalker, alleen Anakin Skywalker gaat zand. Hij eet. I hate snow. Oké. Die chick gaat niet. Nee. De hele camera nat.
Dankjewel. Stop eens, man. Oké, zusje neemt niet op. We zijn terug. Oh, ik heb echt geen zin meer. Ik ga naar huis. Oké, doei. Oh, mijn voeten zijn ook gewoon zo koud. Ah, het is echt gewoon vervelend aan Ik het heb worden. gewoon warme schoenen aan. Dat is het probleem. Die voor mij zijn zwedden. Oh, Nou, je ziet ik kreeg echt weer gewoon nachtmerries gewoon terug naar herinnering aan scouting dropping. Heb ik dat wel eens verteld hoe heftig dat is? Je hebt me wel eens verteld over 1 scouting dropping. maar Ja, nu ik heb heeft er dat laatst de dus ook weer, scouting dropping ik heb er is. laatst ook weer één gehad, maar dat Vertel. is zo heftig. Gewoon s'nachts lopen, gewoon 20 kilometer gaan wandelen. Dat is toch wel Dat te is doen? niet, oh, na een tijd ga je zoveel pijn krijgen aan je voeten, maar dat is echt ongekend. Maar hoe laat werd je gedropt dan? 9 uur volgens mij. En we hoe laat waren om was je 5 weg? uur op de locatie. 's Ochtends! Ja. Zoiets, nou nee, dat zeg ik 3 uur volgens mij. Broeder! Ja. Dat is kindermishandeling. Ja, dat is echt heftig. Ik hou sowieso niet van kou. Geef mij maar lekker weer zomer. Ik heb zin in de zomer, man. Dat was vorig jaar. Oh, iedereen valt. Oh, maar heb jij nog wat te vertellen? Ik heb het idee dat ik deze hele podcast in mijn eentje aan het voorhandelen ben. Ja, Kom nou ja, op. het ding is... Goedemiddag. Ik heb niet zo heel veel te vertellen eigenlijk. Oh, dat is Hans. CEO van de pastorie. Oh, serieus? Mijn ex-baas. We zijn een podcast aan het opnemen. Ja, Ja. serieus. Van wat? Dit is geen Dit is podcast. geen podcast. Oh nee, Nee, dat is serieus. nee echt, je De- doet hem op. De podcast heet Dit is geen podcast. Ja, een goeie. Ja, toch? Hoe vinden jullie het nou ineens? Ja, wel gek. Ik vind het wel mooi. Wilt u ook wat zeggen? Wat zeg je? Wilt u ook wat zeggen in de podcast? En waar komt die op? Op Op- YouTube. Hoe kom ik dan op YouTube? Dan, Dat ja. is wel heel leuk. Vertellen, maar ik vind dit wel leuk. Ja, zeker. Ja. Nee, maar ik heb eigenlijk niet zo heel veel te vertellen. Dat is het probleem. Wat Ik saai, heb- maar ik je heb- vraagt mij wel om een podcast op te nemen. Maar Ik ben zo, in Parijs geweest. jij bent, ja, hoe was Parijs dan? Parijs was best dik. Parijs was cool. Parijs was cool, oké. Het was Je hebt niet wel gewoon cool. de basics gezien? Ja, ik ben voor het De eerst Eiffeltoren. boven op de Eiffeltoren geweest. Oké. Niet heel lang, want ik had vrij snel zoiets van... dit voel ik niet helemaal. Nee. Maar het was wel gaaf. Het was heel cool. En de, hoe heet het, de... Notre Dame, Arc Arc de de Triomphe Triomphe. ben ik ook op geweest. Dat Die zijn basics, zoveel trappen. Ja, Dat is 50 meter, hè. Dus dat doe je allemaal per trap. Maar dat zijn zo'n rondje, zo'n wenteltrap. ja, daar ben ik dus dan niet op geweest. En wat heb ik nog meer gezien? Het Louvre, de Mona Lisa. Louvre, ja. Was Eigenlijk ook wouden we druk. ook nog naar de catacombe, maar... Wat is dat ook alweer? is de ondergrondse... Nee? Oké, doei. De ondergrondse tunnels van Parijs, zeg maar. Ja. Oh, dat ken ik ook inderdaad, ja. Nee, wij zijn toen... Wij hebben de Eiffeltoren met de trap gedaan. Nou, ik denk we hebben een spontane gast te pakken. maar Ja. hij loopt gewoon weg. We worden gewoon geskipt. Doei Hans. Doe Hans. Ja, mijn ex-baas. Zo, maar hij herkende je niet. Nee, dat is het ding dus. Ik vind het echt heel raar worden. Heeft Hans een tweelingbroer? Nee. Gretel? Nee. Snap je? Een Hanseling. Ah, leuk. Dat was ook zo. Laatst, gewoon random. Gisteren lag er ook al een beetje sneeuw. Hij Waar- is ook hier gewoon met de auto. Ja. Gewoon, die kon hier naartoe op. Voor zijn filmpje. En dat tieft hij weer op. Dat is toch geniaal. Voor zijn filmpje. En dan gaat hij hem weer op. Wat de hek. En laatst hadden we dus kinderen en die waren dus gewoon de hele tijd ijsballen, of ja, sneeuwballen tegen ons raam aan het gooien. Oh, gezellig. Echt gewoon gericht op ons huis. Dat was ook wel raar, ja. Je bent weer uit het frame aan het lopen. Ik ben de hele tijd uit het frame aan het lopen. Oké, laten we gewoon even wat dichter bij elkaar komen staan. Met bloed. Take off the foefoe, take off the cloudje, take off the wafa, take off... Oh, dat mag helemaal niet zeggen, dat is weer copyright. Of is het pas copyright als je ook echt de sound hebt? I don't know. Of zijn de het is wel lyrics is als je alleen? de sound hebt, denk ik. Dus ik mag gewoon die lyrics Ja, gooien. maar we zijn... I am the Omega. PG Lang, Wally Gang, SE. Wat loop je nou weer weg? Je vogelt het zelf maar uit. Hoezo? Ja, gewoon. Wat doe ik? Aan het rappen. Heb jij iets tegen rap? Ik heb niks tegen rap. Maar Stop met je hebt wel een soort haat naar de Family Ties lyrics. Wie is Family Ties? Dat is een liedje. Is dat liedje?
Die ik met Pepijn zo een beetje elke dag doe. Oh ja, maar dat komt nog gewoon omdat het irritant is als je dat doet. Jim that fire, jim that bitch up into a cluster. He's a nerd, nerd. Take him to a party, he's a nerd. Papa, I seen. Bliep en dan enzovoort. I am the Omega. PG Lang Whirly Gang. SCI, don't try to address me. Ja, dat gaat zo snel, jongen. Zelfs ik kan nog niet. Sommige Jij kan de Scatman. Dat gaat snel. Kan ik rappen? Ik weet niet of ik in rap kan. Ik kan Zandloper van Typhoon. Zandloper. Oké, maar dat is dus wel echt het ding. Wij hebben best wel veel dingen gemeen. Maar Ik ben muzieksmaak, geboren, macht, de stang gelijke realiteit. Muzieksmaak Ik mezelf los mixen van wij mijn niet echt. persoon die loopt, drinkt, eet, scheidt. Ik ben die persoon, maar die persoon is mij niet. Mijn universum, een projectie van wat ik gewend ben te zien. Zijn is blessing. Soms is de afstand van... Oh. Meer zoiets van, wat herinner jij? Trouwens ook voor als we het in podcast 1 niet doen, onze excuses voor de aflevering met Jeroen voor het geluid. Ja. Love me baby, don't you know. Waarom zijn dat zoveel bangers? Nee, echt mijn oprechte excuses daarvoor. Ik heb echt alles geprobeerd. Ik heb AI. Ik heb alle Premiere Pro filters erop gegooid. Ik heb Audition filters erop gegooid. Ik heb de midden en de low eruit gehaald. Ik heb letterlijk Niks ik heb werkt. geprobeerd scènes opnieuw in elkaar te zetten met geluid. Het is... Dit, zoals het nu is het beste wat ik ervan kan maken. Ja, oké. En de greenscreen is ook een beetje ass. Ja. Weet je? Maar ondertussen heeft Jeroen een boy. Ja, die heeft Een een kindje. papa geworden. Kijk, dat bedoel ik. Dus af en toe krijg je gewoon een sneeuwbal. Zijn, dat- want de kijk is ook wegrennen. zijn het dan haters? Geef hem een duim. Oké, we krijgen een duim terug. Dus dat is goed. Nice, duim. Maar bijna was de camera dus gehit. Dat zou wel lijp We zijn. zitten hier elkaar, ja. Ja. Ik weet ook niet precies wat voor actie, want ik zag al de hele tijd die persoon kwam zo sneaky. En hij Oh. stond dan zo. Alsjeblieft. Fucking L. Ja, dat hij Het mis is is. letterlijk niks geraakt. Heeft nu, dus net als een beetje als de staatsgreep van Hitler mislukte ook. Ja. De eerste keer. Nee, maar Jeroen is papa geworden. Nogmaals. Van een jongen genaamd Thijs. Thijs volgens mij. T-I-J-S. Thijs zonder de H. Zonder de H, ja. Zonder de H, Ik heel vind het erg. wel leuk. Ja. Nee, maar gefeliciteerd Jeroen. We houden nog steeds van je. En je bent altijd welkom Voor nog voor een een podcast. aflevering waar we de audio niet verkloten. Ja. Ja. We are back. We are back. We are back from the dead. We hebben net een aanval overleefd. Ja. De eerste, dit is geen podcastgerichte aanval. Oh. Hoe lang gaat het nog sneeuwen? Tick off the cloud shit, tick off the waffa. Tick off the money phone, tick off the car loan, tick off the flex with the white lass. Maar je hoeft dat alleen maar te zeggen en ik gooi al die What is bal. the bitch in the miniskirt? A menace, ik weet het niet. Crazy little thing called love What is van a- Queen. What is a bitch in a miniskirt? A man is a feeling for better than what is a woman that really hurt the demon better than killing her? What is a weller to make her better than that you song you did it first? That is a pret that head reverse. Oh, you present devil thirst. What is a neighbor reptable? That is a snitch on a pedestal. What is a house of better view? A family broken in variables. What is a rapper with jewelry? I win on my show with my charity. What if I call a QE? Damn me the calling God for purity. I wanna got me a tear, but I can beat on my tears and cheer with it more, cause I'm a comparison humble. Huh? Oh, je hebt die bril opeens weer op. Oeh. Shaking and moving, what I'm doing, like flipping the time to the Rolodex. Into myself and the life and the music, the what and I'm in the cul-de-sac. Kulderzak. Ja, dat is die... Leuk barretje. hadden we het gisteren over. Ja, zeker. Die van mij is al helemaal beslagen. Ik kom eigenlijk bijna nooit buiten Roermond. L. Ik vind Roermond is een mooie stad, maar er zijn mooiere steden. Wow. Ik zeg ook nu zo vaak L dat mijn vader gewoon ook L gebruikt. Mijn moeder zegt bruh. Mijn vader is ook gewoon L aan het Mijn gebruiken. moeder zegt bruh. Ik deed dat vroeger al wel eens. Dus nu is mijn moeder zo van bruh. Dat is echt zo leuk. Mam, ik hou ook van jou. En ook van jou, pap.
Oh, ik heb Hartjes. echt de neiging om mijn schoenen uit te doen. Als je je schoenen uitdoet, wordt het niet warmer. Ah, het doet echt pijn. Van kou? Ja. Ze zijn echt aan het afsterven gewoon. Waarom ik schoenen moet kopen? Hij zegt niet ondertussen gewoon. Maar dan ga je... Nee. Maar dan heb je zo, dan ga je zo met... Dan heb je vet koud lichaam en dan gooi je onder de douche aan en dan doet het nog extra veel pijn. Ik doe koud. Ah. En ook Maar kou is een emotie, jongens. Kou is een emotie. Kou is een emotie. Kou is een emotie. En Tate. Jouw kop. Jouw ogen werden zo groot. Die popte echt bijna uit je oogkast. Als ik moet hoesten, jongens. Oh, ik ben echt Hij was gisteravond ook aan het hoesten. Alleen het was een slechte Discord-connectie. En het klonk echt gewoon alsof hij een soort van aanval kreeg of zo. Ja, dat heb je jou eenmaal. Het was gewoon zo... Maar ik heb dus ook al geprobeerd om hoestdrankjes te nemen, maar dat werkt ook niet. Dat is zo... Ik heb nog nooit zoiets goors gehad. Heb je nog nooit Hoestdrank. gehad? Oh. Zelf gemaakt, hè? Custom made by daddy. By my... Oké, kom. Die daar. My daddy. Mac. Mac, goeie gozer Mac. trouwens. We love you, Mick. Hey, Mackie. En Laura ook Mackie trouwens. boy. Love naar Laura en Mick. Ja. Nee, maar dus het recept voor Wat is het hoestdrank. recept voor homemade hoestdrank? Bruin bier, donker bier. Verdamp je totdat de alcohol eruit is en dan bruine suiker erin. Ja, dat is echt... Dat Ik is... weet niet, je hebt ook En gewoon... dan warm, hè? je hebt ook Warme gewoon- Je bier. hebt ook gewoon A-vogel. Werkt dat? Ja, zeker. A-vogel is goeie. En A-vogel. anti-vloes. En... Oh, nee, dat is niet tegen hoesten. Oh. Dus dat is een beetje gewoon... Ik moet zeggen dat ik het langzaam ook koud begin te krijgen. Ja. Weet je, het is aflevering 2. Ik vind dat we nog wel wat speling hebben, want aflevering 1 was toch 1,5 uur. Bro kan terug in de toekomst kijken. Nou, dames en heren, Wat voorspel je dat er op minuut 8 wordt gebeuren? Wat gebeurt er in minuut 8? dan hebben wij het over Kanye West. Waarschijnlijk wel. Voor ongeveer 5 Hey. seconden. Deze aflevering, daar hebben we nog niet over meneer J gehad. Hij heeft weer zijn... Album uitgesteld. ja, Het 15 Nou, februari of 2 9 februari? volgens mij. Eerste release date was volgens mij ergens in oktober. Oh mijn rug. En sindsdien heeft het elke week opgeschoven. Maar waarom zou hij dat dan opschrijven? Is het dan nog niet klaar? Omdat Of hij heeft pas dan wil gewoon droppen, omdat pas als niemand dropt. Hij wil de enigste zijn. En bijvoorbeeld deze vrijdag heeft bijvoorbeeld ook 21 Savage gedropt. En Oh. volgende week gaat Playboy Cardi droppen, dus hij wil echt... Hij wil alle aandacht op hem. Droppen. Ja, ja. All eyes on him. All eyes on me. Dat is Tupac. Ja. Ik weet dat. Trouwens, zijn we dan nog wel op tijd om oproep te doen om naar Nieuwe Helden te komen, de show? Nee, want Anders doen we dat wel. 1 februari komt de eerste aflevering. Volgens mij hebben mijn ouders nog steeds geen kaartjes. Laura en Mick, ik weet dat dit na de show uit. Dit komt op 17 februari uit. Maar als jullie niet op de show zijn geweest, vind ik dat heel slecht en stout. Foei. Yvonne komt wel al. Yeah, Yvonne. Heb je Yvonne wel eens een keer ontmoet? Die was ook bij die filmpremière. Oh, is die Yvonne? Ik weet wel wie je bedoelt. Hè? Nee, dames en heren. Apple fan, nou ja. Dames en heren. Sluit hem gewoon af. Ik denk dat we hem af gaan sluiten, want ik Oké, begin koud te ja. krijgen. Ik vind Wij het doen mooi dit ook gewoon geweest. voor jullie hè, in onze vrije tijd. Ja. Dames en heren, dankjewel voor het kijken, luisteren en aanhoren van ons gezeik. Welkom terug en welkom bij seizoen 2, aflevering 2. We are back. We are back. En, We so back, bro. en ik ga skiën. Ik ook. Ik ben ook nooit op skivakantie geweest. Ik ook nog niet. Dank je, dames en heren. Dankjewel voor het kijken. En tot de volgende, volgende. aflevering. Houdoe. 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 Houdoe.